Exotische planten en dieren bedreigen Zeeuwse natuur. Deze zomer, zeker toen dat Pacifische klauwvlookreefje zich zo massaal hier voor het derde jaar op rij had gevestigd, ja, daar kwam hij gewoon bijna huilend het water uit. En verder in deze Zeeland nu. Huisartsenpraktijken geconcentreerd. Een eigen tijdelijke winkel in Middelburg. Goedenavond. Zeeland wordt overstelpt door exoten, planten of dieren die per ongeluk of expres vanuit andere landen in de Zeeuwse natuur terecht zijn gekomen en voor grote problemen nu zorgen. Vooral de laatste jaren verspreiden ze zich zo snel dat ze een bedreiging vormen voor de Zeeuwse ecosystemen, zowel op het land als onder water. Op het land gaat het bijvoorbeeld om de Aziatische hoornaar, de Japanse duizendknoop en de reuzenberenklauw uit het Verre Oosten. Maar ook van de andere kant van de wereld komen bedreigingen, zoals de Canadese grijze eekhoorn en de Amerikaanse vogelkers. Ook onder water zijn er in Zeeland genoeg invasieve exoten te vinden, zoals de vlookreeft uit de Pacific, de Amerikaanse oesterboorder, de Japanse oester en de Filipijnse tapijtschelp. Vooral de Oosterschelde heeft hier last van. Maar ook in zoetwater zitten dieren die hier van oudsher niet voorkomen, zoals de Amerikaanse rivierkreeft. Met name de invasieve exoten zorgen in de natuur voor veel overlast. Dat zijn die soorten die zich heel snel verbreiden en dan de neiging hebben om heel dominant te worden. Veel van die invasieve exoten die zijn ook in staat om inheemse soorten, die dus oorspronkelijk wel thuis horen hier, om die helemaal weg te dringen. Deze dieren en planten komen hier voornamelijk terecht door menselijk handelen. En menselijk handelen, dat betekent bijvoorbeeld dat ze meeliften in ballastwater van schepen. Of dat ze meeliften op fouling. Fouling is dus aangroeisel op de huid, op de onderkant van schepen. Maar wat we bijvoorbeeld ook zien, er vinden grootschalige schelpdierentransporten plaats. Nou, dat is levende haven. En daarin kun je dus ook exoten transporteren. De gevolgen voor het Zeeuwse ecosysteem zijn volgens Kalle rampzalig. Veel inheemse soorten kunnen dan totaal verdrongen worden. En het kan zelfs zo zijn dat als dat het geval is met heel veel soorten, dat dan zo'n heel ecosysteem verandert. Dus de hoeveelheid aan exemplaren, dat stort gewoon in. 95% van de biomassa op sommige plekken is exoot. En deze zomer, zeker toen dat Pacifische klauwvlookreefje zich zo massaal hier voor het derde jaar op rij had gevestigd, ja, daar kwam hij gewoon bijna huilend het water uit. Want je zag alleen maar de bruine modder van dat vlookreefje. Volgens Van Bracht en Kalle zullen we met de huidige aanwezige exoten moeten leren leven. Maar er moet wel actie worden ondernomen om verdere uitbreiding te voorkomen. Wat we eigenlijk zouden moeten doen is zoveel mogelijk proberen om de hele delta hier, want de exoten zitten vooral in de delta, om de natuur weer zo robuust mogelijk te maken. Dan is het concurrentievermogen van de autochtone soorten is optimaal en zullen ze waarschijnlijk zich in ieder geval ten opzichte van die exoten beter kunnen weren. En dan zal die populatie aan autochtone soorten die zal misschien wat gaan toenemen. Wat we moeten doen is denk ik gewoon ontzettend snel zorgen dat de import van gebiedsvreemde soorten, dat we dat beperken. En ze komen langs alle kanten binnen. Eigenlijk, Nederland staat helemaal open, alle sluizen staan open. Dus ja, eigenlijk moeten we gewoon veel restrictiever zijn en gewoon heel veel beter kijken controleren van wat komt er voor materiaal hier binnen. Maar of de overheid deze wens van Kalle ooit gaat invoeren, is nog maar de vraag. De Islamitische Stichting Nederland heeft aangifte gedaan van discriminerende en haatdragende leuzen bij de moskee in Middelburg. Op een lantaarnpaal bij de moskee is vorige week een A4-papier met racistische teksten geplakt. In de teksten is ook verwezen naar de situatie in Gaza. De Islamitische Stichting Nederland, de ISN, roept moskeeën in het land op om dergelijke situaties te melden bij de politie. Naast de Lange Jan in Middelburg staat een enorme kraan die een inspectie aan het uitvoeren is aan de toren. En ondanks de regen en de harde wind gingen de werkzaamheden gewoon door. We zijn de Lange Jan aan het inspecteren op het lood- en het koperwerk en het leiwerk. En alles wat los zit, dat maken we nu gelijk vast. En dan maken we een inspectierapport van wat of er nog meer moet vervangen worden in de loop van de jaren. De inspectie is volgens Hagen ook echt nodig, want inmiddels hebben ze al wat moeten restaureren.
Er zat de koper los, dus dat zijn we nu al gelijk aan het vastzetten voordat het eraf waait. En er wordt op grote hoogte gewerkt, dus daar is een speciale kraan voor nodig. Het toren is 90 meter hoog, dus, en hij steekt er bovenuit. En ze hebben dus ook de vaste mast is niet hoog genoeg. Dus daarvoor hebben ze een verlengstuk op de mast om uiteindelijk hoog genoeg te komen. De werkzaamheden duren tot vrijdag. Er komt 1 gezondheidscentrum voor heel Noord-Beveland op 1 centrale plek. Dat is het plan van de 3 huisartsen op Noord-Beveland. Directe aanleiding is de situatie bij de praktijk in Koleensplaat. De huisarts daar is ernstig ziek. Er zijn wel waarnemers in de praktijk, maar die oplossing is volgens betrokkenen niet toekomstbestendig. Het is nog niet bekend op welke plek het nieuwe gezondheidscentrum komt. En ik praat erover verder met zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, dat betekent dus dat praktijken in sommige dorpen gaan sluiten. Ja, de dorpsdokter die zal verdwijnen. De huisartsen op Noord-Beveland die zeggen van het kan niet anders. Vervanging vinden is lastig en jonge huisartsen willen niet graag een hele praktijk overnemen. En ze zeggen dus door die zorg te concentreren op 1 plek dat er in ieder geval zorg blijft op Noord-Beveland. Maar hoe gaat dit nu verder? Het gemeentebestuur heeft een brief gekregen en daarin verzoeken die huisartsen eigenlijk om steun voor dit plan. Ze gaan dat plan verder ontwikkelen. Dat moet ook vrij snel gaan, want ja, binnen 2 jaar moet dat gezondheidscentrum er al staan. Marieke, dankjewel voor dit moment, want we komen zo nog even bij je terug. Want ziekenhuisorganisatie Zorgzaam in Terneuzen begeleidt patiënten voor en na een heup- of knieoperatie digitaal. Het ziekenhuis is zelfs een van de koplopers in Europa op het gebied van digitale zorg. Patiënten werken met een speciale app waar ze onder meer hun oefeningen op binnenkrijgen. En ook kunnen ze er hun pijnscores doorgeven. Linda Timmermans uit Oostburg is de 1000ste patiënt die met deze app werkt. Blijf rechtop staan en breng uw knieën op heuphoogte. Thuis in Oostburg bij Linda Timmermans. Linda heeft net een nieuwe heup en de app op haar telefoon vertelt haar welke beweging ze moet maken. Ja, ik vind hem geweldig. Want, ja, ik heb al een prothese aan de andere kant en toen was die app nog niet in gebruik. En toen had ik achteraf toch het gevoel wat meer dat ik wat verloren was, zeg maar. Dat je wat minder steun hebt na afloop. Bij de app, ja, voel ik me echt aan alle kanten gesteund. Ik kan contact opnemen wanneer ik wil. Als er iets misgaat of als ik denk het ziet er niet goed uit, de wond, dan kan ik een foto maken, kan ik hem doorsturen. Dat is ideaal. Verder voert Linda elke dag in of en hoeveel pijn ze nog heeft na de operatie. De specialistisch verpleegkundige bij Zorgzaam krijgt Linda's gegevens binnen. En als het nodig is, hebben ze contact. Bijvoorbeeld als de pijnscore te hoog is. En dan bellen we direct de patiënt, want dan willen we weten wat er aan de hand is. Kunnen we adviezen geven of moet bijvoorbeeld de pijnmedicatie aangepast worden? Dus dat is heel snel dat we actie ondernemen. Het is hoe de Zeeuwse zorg de toekomst ziet. Digitaal, waar mogelijk. Maar is het niet te ingewikkeld? Voor mijn gevoel is het wel toegankelijk. Ik ben zelf al behoorlijk handig met apps, maar het wijst zich eigenlijk allemaal vanzelf. Er staan allemaal rode dingetjes bij wat je moet doen. Die kan je zo aanklikken en dan wijst het zich vanzelf, loop je er zo doorheen. Voorheen moesten patiënten vaker terugkomen naar het ziekenhuis en nu kan dat meer op afstand. Het goede van de app is dat we dat eigenlijk tot een jaar na de operatie kunnen monitoren. Ja, en je wil altijd je zorg verbeteren. En we kunnen dan heel snel actie ondernemen mocht er iets met de patiënt zijn. Dus ook voor patiënten die op afstand wonen kunnen wij heel makkelijk de patiënt monitoren. De meeste patiënten die werken met de app hebben een nieuwe heup of nieuwe knie gekregen. Binnenkort komt er een nieuwe groep bij, patiënten die aan hun schouder worden geopereerd. Ja, Marieke, Linda is dus de 1000ste patiënt bij Zorgzaam die van die app gebruik maakt. Maar ja, er zijn ook aarzelingen over dit systeem. Ja, face-to-face, menselijk contact, dat zou natuurlijk het allerfijnste en het allerprettigste zijn. Maar daar moet je gewoon realistisch in zijn. Er zijn te weinig zorgverleners, te veel patiënten. Dus ja, dit is toch echt wel de toekomst. Is dit inderdaad echt de toekomst dat we toch heel veel digitaal op afstand gaan doen? Digitaal wat kan en lukt, dat gaat gebeuren, ja, zeker. Het heeft natuurlijk ook voordelen, hè, wat je ook al hoorde. Kijk, vroeger moest je, als je bijvoorbeeld zorgen maakte over je wond, moest je op en neer naar het ziekenhuis. Nou, als je net een operatie hebt gehad, is het niet altijd even prettig. Dus nu kun je die foto opsturen en dan kan de verpleegkundige meteen zeggen van nou, het ziet er goed uit of kom toch nog maar even langs. Dus het heeft ook wel voordelen, zo'n app.
Nou, dan hoorde ik Linda zeggen, ik ben best wel handig met apps, maar ja, dat is toch niet iedereen? Nee. Dat heb ik inderdaad ook gevraagd. Nou, Zorgzaam zegt, met heup- en knieoperaties heb je het vaak over oudere patiënten. Maar die zegt van, nou, heel veel van die oudere patiënten kunnen echt wel met zo'n app omgaan. En voor de mensen die het niet kan, ja, daar is nog altijd andere zorg voor beschikbaar. Maar dat is natuurlijk wel een heel belangrijk aandachtspunt. Hè? Hoe hou je iedereen betrokken, zeker met die digitale zorg? Marieke, dankjewel. Een uitverkochte Oostkerk, een nieuw album en met de streamers optreden in een uitverkocht Gelredome. Ondanks die propvolle agenda opende Danny Vera vandaag ook nog eens een keer zijn eigen tijdelijke kiosk. Het begon als een grap, het is het nog steeds. Het is niet wel een leuke grap. Eigenlijk geen grap, maar meer gewoon, ik wilde gewoon iets leuks doen. Of het nou een grap is of niet, de winkel is vooral een ode aan zijn overleden moeder. Zij had jarenlang een bloemenkiosk in het centrum van Middelburg. En we wilden het eigenlijk gewoon meer thuis brengen, ook omdat het in Middelburg is. En toen de kiosk, in plaats van bloemenkiosk Vera, is het gewoon Vera's kiosk, weet je wel. Dus het is eigenlijk gewoon weer dat ding, alleen met een andere invulling. Dit keer geen bloemen, maar hele andere producten, zoals natuurlijk zijn eigen muziek, rompertjes, maar ook augurken in sterke drank. Nou ja, we kregen het potje, ik doe het potje open, ik denk, nou, dit wordt helemaal niks. En ze zijn echt ontzettend lekker. Geen verkooppraatje, ik vind het echt de allerlekkerste smaken. Ik vind het cool gedaan. Vooral als je van buiten staat, dan kijk je ook recht naar binnen. Ik vind het ook grappig dat daar heb je een bord, daarop staat Danny Vera, ook groot. Ik kom net binnen. Dit viel me gelijk op. Die shirtjes. De rompertjes. Ja, dat viel me gelijk op. De komende 3 weken is de kiosk open en als je mazzel hebt, staat Danny zelf achter de kassa. En de Vera's kiosk is te vinden in de drukkerij in Middelburg. Ja, Zeeland bevindt zich een beetje in een regenachtige zone, maar ook de zon die kwam er nog af en toe doorheen, waar het in totaal toch nog zo'n 14 graden werd. En de komende dagen is een beetje meer van hetzelfde, regenachtig dus. De temperatuur gaat wel iets zakken, vooral 's nachts. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Kijk op onze app en onze website voor meer Zeeuws nieuws, bijvoorbeeld over het nieuwe zonnepark van Shell bij Terneuzen. Voor nu nog een fijne avond en tot morgen.